Hi, goedemiddag. We gaan de laatste categorieën opruimen doen. De poeders. Nou heb ik er een aantal die ook nog in mijn bakje zitten van... wat ik in maart geprobeerd heb. Even kijken hoor. Maar... ja, dat is de Moira Loose Setting Powder en dan de roze versie. Maar die is dus net nieuw, dus die blijft zeker. Dus die gaat, die zie je ook nog in een andere filmpje terugkomen over de update van maart. Dat is de Douglas Poeder. De Cherry Bake van Revolution met het leuke mini sponsje. Zo cute. Dit is ook een roze versie. En de mooiste roze versie wel, met een leuk essence, is deze hele lichtroze poeder. Maar die zit niet heel geweldig. Maar goed, dat horen we allemaal een andere keer. En dan heb ik hier mijn poeders. Ik ga er wat uithalen. Ik heb losse poeders, vaste poeders. Zullen we het een beetje in categorieën doen? Lijken jullie dat een goed idee? Ja. Dit zijn allemaal... ik heb heel veel vaste poeders... terwijl ik uiteindelijk erachter ben gekomen dat dat helemaal niet mijn favoriet is. Ik hou helemaal niet echt van vaste poeders. Ik hou het meest van losse poeders. Nou, alles uit mijn mandje. Laten we beginnen met deze twee van Revolution. De Lace en de Translucent. Deze vind ik wel fijn. Ik vind de lace fijner dan de translucent, omdat dit een heel klein kleurtje heeft. Niet dat je gezicht er heel veel van gekleurd wordt, maar goed. Het is echt wel een matte poeder. Het is heel matterend en ook drogend. Ik doe even een bril op, jongens. Dat zien jullie niet, maar dan kan ik... de Chanel Poudre Universelle Libre... Natural Finish Loose Powder. Zit niet goed dicht. Nou, die kennen we wel toch. Ja, het heeft geen nut om mijn dingen te gaan swatchen nu. Want het is allemaal poeder. Maar deze blijft, want Chanel. Ja. Ik heb hier een doekje. Laten we daarop potjes openen. Want anders zit alles onder de poeder. Dit is een Chanel doekje. Moira. Dit is de Moira Set & Correct Loose Powder in 05 Rose Pink. Dit lijkt op de poeder van Givenchy. Met drie van die kleuren. Dit is eigenlijk, denk ik, veruit mijn favoriete poeder. Dan heb ik de Catrice Nude Illusion Transparent Matte. Daar heb ik het dingetje uitgehaald. Ja, die voelt heel fluweelachtig. Misschien. De Elf Halo Glow Setting Powder. Dit is de lichtste variant. En ergens heb ik gezien dat ze in Amerika hebben ze ook een roze variant. Nou, ik hou ontzettend van roze poeders op een of andere manier. Maar deze blijft zeker. Dan heb ik hier de Revolution Translucent Loose Setting Powder. Dat is deze. Dat is gewoon een witte poeder. Maar die heb ik ook als een backup had ik die. Want die heb ik al een keer opgebruikt. Ja. Zo leuk vind ik hem. En dan pak ik hem gelijk even uit. Dit is van de Conceal & Fix lijn. De Loose Setting Powder Conceal & Fix
in light pink. Dus die blijven allebei. Want losse poeder. Dit is geen losse poeder. De Halo Glow. De Halo Fresh Perfecting Powder in Fair van Smashbox. Jeetje. Ik krijg het. Oh, dat gaat natuurlijk. Ik wil hem draaien. Deze. Nee, goed. Deze moet je draaien. En dan komt de poeder los, zeg maar. Maar dat is een fijne poeder en die bewaren we ook. Dan heb ik er hier nog twee van Revolution. Dit is de Revolution Loose Powder Infinite Universal Loose Powder with Niacinamide. Dus met zo'n netje. Dat is ook hele dun gemalen poeder. Maar voor mijn droge, wat oudere huid is dat wel heel ideaal. Ik weet dat niet iedereen vindt dit fijn. Sommige mensen vinden een dikke poeder fijn. En dit is de Revolution Pro Glawless Glow Finishing Powder. Ik gebruik eigenlijk nooit een finishing powder. En hier zitten gewoon glittertjes in. De kleur is wel oké. Kunnen jullie het zien dat het glittert? Het is heel subtiel. Nee, deze ga ik bewaren. Deze ga ik bewaren. Nou, ik doe nog geen ene losse poeder weg. Deze doe ik weg. Dit is de Airspun Talc Free Loose Face Powder. In Translucent. Ja, die heb ik dus nog nooit geprobeerd. Dus die doe ik weg. Want ik heb genoeg en deze gebruik ik verder niet. Dus die doe ik weg. Dan, dit is de Chanel Le Beige Healthy Glow Sheer Powder. Andere kant gaat die open. Ja. Nou, een prespoeder hou ik, want Chanel. De Catrice Soft Glam Filter Powder. In 010 Beautiful You. Deze vind ik heel fijn. Deze blijft. Deze van Moira. Dit is de Soft Focus Waterproof Setting Powder. Deze doe ik weg. Het zette gewoon niet goed. Het zag er niet mooi uit. Nee, deze doe ik weg. Dan heb ik hier de Translucent Poeder van XX Revolution. Ik had iets moeten pakken om alles open te krijgen, joh. Heel chalky. Deze doe ik weg. Dit ga ik nooit pakken. Dit is de Le Beige Healthy Glow Illuminating Powder. Nou, die blijft van Chanel. Dan heb ik de Kiko Radiant Fusion Baked Powder. Die vind ik wel fijn. Je ziet ook dat er een soort glow in zit. Die blijft. Oh ja. Dan heb ik hier nog van XX Revolution de Luster Powder en de Translucent versie. En dit zijn losse poeders. Ik weet niet welke kant die open moet. Zo. Maar dat zijn wel een beetje glimmende poeders. Tenminste, deze is glimmend. En deze is dan translucent. Maar dat is ook een... Jeetje, hoe gaat dit open, jongens?
Dit is een losse poeder gewoon. Dus deze blijven ook, de losse poeders. Ik heb hier de Clarifying Neutral Poeder Make-up in 02. Dit is van Clinique. Nou, deze is echt denk ik wel 7 jaar oud. Dus die gaat gewoon naar mijn Make-up Memory Box. Ik hou hem dus wel, maar hij telt als een declutter. En hij moet gewoon uit mijn collectie, want ik gebruik dit niet. Dan heb ik de Revolution. Ja, press powder zeggen ze gewoon. Maar dit is volgens mij een onderoogpoeder. Nou, wil ik nog wel een keer proberen. En dan heb ik een reserve als die Pat McGrath op is. Dan heb ik hier de Bake and Blot Translucent. Deze is wel een dikke poeder hoor, dit. Weet ik niet, misschien. De Dior Powder No Powder. In de kleur 01 Neutral. Ja, die blijft. Die vind ik heel fijn. De Huda Glowish Poeder in 01 Fair Luminous Pressed Powder. Die blijft. De L'Oreal Infallible Freshwear Foundation in een powder. Ik gebruik dit niet als foundation, maar als poeder. Welke kleur is dit? Welke kleur is dit? Staat het er niet op? Nou, dit is 130. Deze blijft. Die vind ik wel fijn. Healthy Glow Powder. Glam Beige. Ja, die blijft ook. Daar gaat hij denk ik niet zoveel van weg. De L'Oreal Age Perfect Serum Poeder blijft ook. Oké. De Planet Revolution Clean Evolution Beauty. Universal Pressed Powder. Die gaat weg. Dan heb ik de Illuminating Setting Powder van Collection. Misschien. Ik heb hier nog een True Match poeder. Die blijft ook. Ik vind L'Oreal op zich een fijn merk. Ik heb hier de Catrice Matte All Matte Shine Control National Glow Healthy Look. Deze blijft ook. Dan zit ik er hiermee, hè. Conceal and Define Satin Matte Poeder Foundation. En wat is dit? Translucent Satin Matte. Ja, mooie poeders. Deze blijven ook. Of zal ik er één weg doen gewoon? Want ik heb zoveel. Ja, dan doe ik de translucent weg. Deze. Want deze is ook het minst gebruikt. Kijk, hier staat de R ook nog mooi in. Ik doe deze weg. En ik hou de P1 kleur. Need No More Prime Color Finish Powder Foundation in 012 Fair Blush van de Kruidvat. Nee, die doe ik weg. Dan heb ik de Maybelline Green Edition Blurry Skin. Nee, doe ik ook weg. Dan heb ik de Maybelline Affinitone True to Skin Perfecting Powder. Nee, doe ik ook weg. Dan heb ik de Essence Skin Loving Sensitive Mineral Powder. Dit schijnt een dupe te zijn voor die van Charlotte Tilbury. En deze heb ik al een keer opgemaakt. Deze is nog helemaal nieuw. Die hou ik even apart, want die wil ik denk ik wel houden. De Poreless Perfecting Powder van Catrice. Weet ik niet.
Dit is een nieuwe van de Natural Glow. Ja. Dat weet ik ook even niet. Dit is de Revolution. De gewone poeder. Maar kijk, die is kapot. En ik heb pen geraakt. Dus die wil ik dan wel een keer opmaken. Dit is de Prime and Fine Luminizing Waterproof. Nou, die doe ik weg. Dan heb ik de 5-in-1 Setting Powder. Die doe ik ook weg. Dan heb ik hier nog de NYX Finishing Powder in porselein. Nou, die doe ik ook weg. Dan heb ik de Clean ID Mineral Matte Face Powder in 010 Natural Scent. Ja, die hou ik. Die voelt fijn. De Rimmel Kind and Free. Nou, daar heb ik nog wel de foundation van gehouden, maar ik doe de poeder weg. En dan heb ik hier de Revolution Pressed Powder Infinite. Universal Pressed Powder met niacinamide. Die doe ik ook weg. Deze wilde ik houden. Dan deze hou ik ook. Dat zijn gewoon backups. En dan zit ik nog even met deze drie. Ik doe de Revolution en de Collection denk ik weg. En ik hou de Catrice. Want die vind ik toch wel... Welke het meest fluweel... Deze voelt het meest fluweel. Deze wordt ook niet meer gemaakt. Oké, ik hou de Collection en ik doe de Catrice en de Revolution weg. Dat is het. Oh ja, dan hebben we deze nog. Die doe ik ook weg. Dat is het. Zo, doekje weg. Dat was de make-up. De laatste opruimversie. De laatste declutter. Ik zal even 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14 vaste poeders en 2 losse poeders doe ik weg. 15, want deze gaat naar de make-up memory box. Dus ik doe 15 vaste poeders en 2 losse poeders weg. Nou, op zich best prima toch? Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Laat een duimpje achter. Doei doei!